Op het stuit had de gemeente Ljout in het jaar 19 keer op snijn. Heeft een onderzoek van het gemeentebestuur dat uitvierd is door een extern bureau en dat dus zelfs nog uitbreiden worden naar 22. Dat zou goed wezen voor het toerisme in de stad. Het CDA, de ChristenUnie en de groep Brakenhof binnen het er vast net maar eens. Zij willen dat het aantal zelfs naar onderen bijsteld wordt. Nou ben er nog extra keer op snijn in de simmer en om de feestdagen heen. Dat ken je wel, maar het moet dan ten koste gaan van de orenkeer op snijn. Stel dat men bij wijze van spreken zegt van dat we willen in december 2 koopzondagen extra. Nou, dan zou je dat bij wijze van spreken in juli en augustus bij wijze van spreken niet kunnen doen. Hou nou gewoon die 12. Zorg dat daar wel duidelijkheid is. En met name ook zorg dan dat je bij wijze van spreken minder koopzondagen hebt. Maar de koopzondagen die je dan hebt ook veel groter van opzet zijn. In de enquête van het CDA en de ChristenUnie komen benamelijk de lietstere ondernemers aan het woord. Nevens de winkelier gaan ze er niet aan om op snijn open te wijzen. Ze moeten daar extra werkje, maar de omzet blijft gelijk. Die 1 euro wordt toch maar 1 keer uitgegeven. En als we hem op zondag uitgeven, dan doen we dat bij wijze van spreken niet op maandag. Op 29 januari spraat de gemeente Rio de keer op snijn en de beide onderzoeken.